Want dat jij je sound zo forceert toont een gebrek aan je performance. Je battle skills is als SFB. Je zou geen carrière hebben als je je stem niet kon vervormen. Dit is als een onschuldige puppy die wil vechten met een bokser. Hoe de fuck claim jij nou een combo breaker te zijn als je alleen maar punches krijgt en al je battles hebt verloren? Oké, tegen Wenne heb je gewonnen, maar nog steeds ben je hersenloos. Ironisch dat je hem zo ging nadoen met je stem. Zo geforceerd klink je zelf ook. En dat is niet eens een punchline. Dat zijn gewoon de feiten. Maar soms klink ik ook net als Kama. Ja, als je kanker nodig moet schijten. Dit is Kama op het toilet. Ik geef hem nog een extra push. Dat heb ik gisteren toch gegeten. Beter komt hij los, anders gaat hij drol en mijn kont afbreken. Jij bent een schande voor je ras. En kijk om denken, bedoel je nou mijn Hollandse of mijn Antilliaanse kant? Deze wrat heb ik voor mij. Je speelt Master Splinter met jouw stijl, no? Deze rat heb ik voor mij. Weer kom met rattengif en hij dood ratten. Klootzakken. Ik Tyron spon je. Op de grond zal ik je dood trappen. Het bloed spatten. In jouw gezicht wordt helemaal rood. Natte. Nu lijkt jij op een ongestelde kutje gaatje. All eyes on. De gehandicapte broertje van Tupac. Met de kop zo kaal als een kutje gaatje. Ja, leuk. Let's get it. Met de kop zo kaal als een kutje gaatje. Ik stop zelf twee vingers in de lucht. Alsof ik gestopt in deze kutje gaatje. Is roze van binnen, zwart of wit van buiten, maar het maakt niet uit. Het gevoel is hetzelfde. Als je het penetreert, die kutje gaatje. Huh? En over trouwen gesproken, jij bent uitgehuwelijkd aan je zus. Die veel te veel voer eet. Nou ja, ze heeft nu een dikke huid door de klappen die ze van de broer kreeg. Wij dragen onze vrouwen op handen. Als jij dat doet, zak je door de vloer heen. De fuck gaat deze show doen als ik je zusje slaag geef tot ze uit haar oog bloedt en ik die bitch oneervol laat stikken in haar hoofddoek. Niks, want Chopper zou dat ook doen. Met zo'n gedrag ga je geen vrouwen kunnen strikken en blijf je onderaan de touwen. Dus hij heet alleen maar Chopper omdat hij niet om kan gaan met vrouwen. Let's go. Yo, tijd voor fat jokes. Hey. Wat Kree hier is heel dik. Je ziet eruit als Kumar die Harold heeft opgegeten in zijn vreedkick. Ik zal niet zeggen dat kleding niet snel om dit lijf past, maar hij heeft ooit een sjaal gekocht die te klein was. En hier in de stad zie je hem standaard naar de metro rennen. Hij heeft een natuurlijke aantrekkingskracht op al die gele emmen. Jij bent een Nederlandse thesaurus. Niet vanwege je roots als Battle King, maar als jij bij McDonald's bent, bestel je 2x everything. Hij zorgt altijd voor vertraging in de bus en de metro. En hij kon bijna niet battelen omdat hij vast zat in de deur van de Febo. Maar het is wachten op je doorbraak en die komt op zeker. Elke keer als jij op een podium staat, loop je de kans om door te breken. En ik lijk nu heel gemeen, maar het maakt geen flikker uit. Hij kan die shit wel hebben hoor, hij heeft een dikke huid. Hey. Kennen jullie die Hindoestaanse god met die olifantenkop? Nou kijk deze bitch staan. Dit is de missing link. Een menselijk hoofd en een olifantenlichaam. En oké. De volgende keer als hij wordt opgeroepen voor een battle, komt hij niet met de bus of de trein. Maar waarschijnlijk is zijn tweede naam Aladdin. Dus komt hij op een vliegend tapijt. Maar hij speelt in mijn spel, maar er kan er maar één de hardste zijn. Oh shit. Foute lijn op foute terrein. Ik moet opletten. Maar jij bent 14 jaar en je raps lopen nu al fout. Ik hoop dat je ophoudt. Wacht, kennen jullie die nog? Als ik zeg punch out, zeggen jullie punch out. Ready? This is punch out. Punch out. Zorg dat je het kort houdt. De plek waar jouw carrière begon en nu ophoudt. Time, let's go. Hij probeert zijn ware aard te verbloemen door hier te doen als een pipo. Maar je bent gewoon een kankerjunk. Net als de moeder van Gino. Wauw. Stef? Zeg even eerlijk, Stef? Hoe kan je stelen van je paps? Hij gaf je eten en een dak. Grappig dat die rattenkop goed bij die streken van je past. Oh, kut hè, dat ik daar vanaf weet.
Fuck, iedereen vertellen wat jij bij je paps deed. Hey ho, als Stef een avondje wilde gaan chillen in een goed café, ging hij naar zijn vaders spaarpot en nam hij al zijn doekoe mee. Besef dat als Insano dat gedaan had, hij standaard hoeken kreeg. Dus misschien had het wel goed geweest als jouw vader iets meer op Insano's moeder leek. Hey ho, wonderkindje, is het nou drugslab of is het drugslab? Nee, het is mijn pa is weg omdat ik een vieze junk was. Hey ho! Zijn moeder baalt nog steeds gruwelijk van zijn fouten. Zijn verslaving was zo duur, het kostte hem zelfs het huwelijk van zijn ouders. Want ik keek op de Facebook van je moer en ik zag foto's van je broer. Eronder stond hoe trots ze was en dat ze voor hem zoveel liefde had. En eigenlijk was ik niet eens zo verbaasd, maar over jou werd helemaal niets gezegd. Zielig, hè? Je eigen moeder doet of je niemand bent. Oh, doe je daarom zo racistisch? Dat je zelf het zwarte schaap van de familie bent. Hey, yo! Yo! Hey, yo! Hey, yo! Ze konden nooit op je bouwen. Je verneukt hun geloof en vertrouwen. Dus kom maar met je grapjes over de dood van mijn ouders. Maar zelf ben je dood voor die ouwe. Hey yo, nog één lijn. Hey yo, fuck winnen of verliezen. Want verliezen ben ik tegenwoordig goed in. Want ik heb veel meer verloren dan wat battleschap. Dus als iemand een pakje vloef vindt. Wie is er hier speciaal voor sec gekomen? Al jullie vaders vragen om een betalingstermijn. Wacht, maak met de host ex-video's. Ex, vertel hem over die video's. Nee, hoezo niet? Dan gaat het nu los! Betrek mij niet bij die fucking battle, G. Betrek me niet bij die fucking battle, G. Luister, Mix. Straks gaat iedereen uit zijn dak, alsof het een party is. Trouwens, laatst kwam ik jouw dame tegen op een feest. Damn, bro, zij is echt een party, bitch. Zij deed daar de stofzuiger. Gaf vele mannen op die party hit. En na afloop kreeg ze snoepgoed uit een zak. Kwak, dus het was geen Haribo party, Mix. Jij hebt Bassie. Hey, jij Bassie, hè, met de smerige bloem. Verlaat haar, ook al vind je ma de lief. Als je ma weet wat ze in die orchideet, wordt het eerwraak en belandt er een zwarte roos op jullie kist. Jouw boe kest iedereen. Het is spijtig. Die meid die kreeg kruis op haar hoofd als een mijter. Niet van mij, ik vermijd haar. Waarom? Waarom zij doet me denken aan sub? Wat ik bedoel, zij heeft meer tepel als tiet. Zelfs keus heeft meer cup. Hey, wil je die in de mix? Zij heeft theezakjes, 2-2 theezakjes. Maar ik ga erover stoppen, want anders gaat het verlies voor jou echt lelijk wezen. Jij neukt echt een lelijk wezen. Die kut heeft stoppels op haar feest, zij heeft mannelijke genen. Dat Insano een trend zet, betekent niet dat jij er een met een piemel hoeft te nemen. Hey, maar respect bro, dat jij van kleine dingen kan genieten. Want als man zijnde zou ik nooit mijn zaad op die etten schieten. Als klein kind had ik al niets met etten schieten. En 20 jaar later denk ik nog steeds, nou ik laat die etten schieten. Bro, vind je die shit te hard? Weet je wat je de volgende ronde moet doen? Kom gewoon uit de kast. Tijn!